Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Ja, dat zien we weer. Met Streeks Keteeltje. Jongens, als ik Met- ergens zin in heb... Wederom een nieuwe aflevering. En dit is een iets gevoeligere. Is dat zo? Even een heel droevig muziekje zo. Medisch Centrum West. Zo'n viool op de achtergrond hier zo. En Vloedvuur. het gaat over het leven. Het leven. Het De leven. En wat voor willen met het leven. Luister. Ik had trouwens een leuke reactie gekregen op de podcast Toch van ene. De Dood. Of wat was het? Ja, De Dood. Ja. Dat ze konden waarderen dat het een keer een serieus onderwerp was. Dat wou ik gezegd hebben. Ja. Mooi. Dus het leven, ja, wat wel van het leven? Wil ze het leven gezond zien. Ja, En, ik ben eigenlijk het leven nee doet het gewoon. Maar toch gaat dat wel luisteren. Iedere dag tot ze wakker wordt, spitsen een dag korter bij de doet. Ja. En het zit al lang op mijn bladzijde geschreven. Dat gaat een keer gebeuren. Onoverkombaar. Ja, dat is toch. Maar wil ze dan in het leven? Je wil ze gelukkig zien, je wil ze gezond zien. Onoverkombaar. Wat is het? Ja, ik ga ook even terug in Floreren. luisteren. Onoverkombaar. Is dat zo of niet? Het klonk dat het niet klopte, maar ik snapte wat ze bedoelt. Ja, als het niet klopt, verbeter me vooral. Nee, Ja, klopt. Ja. Klopt, ja. Het tikt niet. Fluoreert. Ja, floreert wordt het, hè. En ik had fluoreert gezegd, ja. Nee, God, stel de verder respectskens in de keer. Ja, inderdaad. Ja, Lachen. schudde buikje. Een bolletje. Ja. Maar het leven, dat is wel een serieus ding. Ja. Denk je er wel veel over na? Als ouderweurs natuurlijk. Het liep een beetje op de een flashback van toen. Of het doet. Maar natuurlijk wel als het leven. Er is natuurlijk steeds een stapje weer in de trapje van Boesenstijs. Op een gegeven moment, ja, ik dan nu sinds bijna 5 jaar kinderen erbij. Dan worden toch dingen anders hier. Dat is alles in het kader van hun. En neem je ze hier, best neem je met jezelf bezig, met dus zelf een paar trapjes lieger. Dus dan ben je wel bezig met Overleven. overleven. Ja, Ja. maar natuurlijk, en vooral met kleinkinderen, jawel. Zin maar als Rambo in de woonkamer staan. Met kleinkinderen ben je ook bezig Ja. met overleven, zeker. Maar dan ben je wel nadenken van, goh, wie... Maar de balans is denk ik belangrijk. Balans van het leven wat ver hebben. Dus Showbiz. draaien apart. De inderdaad. showbiz. Dat wil ik wel zeggen. De Beleid. show. als influencer. Nee, dat bedoel ik niet. Ik bedoel meer van gewoon, we hebben alle drie een druk leven. Mhm. In de zin van 's nachts werken, weg van huis. Maar ook 's morgens toch weer een beetje op tijd op willen. Met de kinderen, met de vrouw. Maar ook even die rust pakken hè, van het schade van die vakantie. Michel zegt, ik ga nog geen AirPods in, ik dan niet. Maar ik kan gewoon chill op een bedje liggen. Die zegt ze me meer actief. Nou, ik vind het heerlijk om inderdaad gewoon met de hond in de natuur gewoon lekker te wandelen. En gewoon 1,5 uur of 2 uur of 3 uur, maar niet zo goed. Maar ik denk wel, die kinderen wat zich nu hebt, hè? De leeftijd. Zien ze, ik Ja, weet het, sorry. dezelfde nog. Dat is nog steeds dezelfde, maar ze zien het oude. Het is nog steeds hetzelfde, ja. Ik denk dat dat wel, ik wil niet zeggen makkelijker, maar de best weinig aan circles zo. Snap je een beetje wat ik bedoel? Ik heb daar Maar- echt zo'n moeite met, oprecht. En hoe heb ik Moet moeite ze met? zelfstandig worden. Ja, en dat ze dik zou zeggen, ik heb geen zin, ik ga niet met. En ik krijg nu dagelijks en wekelijks en maandelijks herinneringen op Facebook. En die deel ik altijd in onze groep met de sferen. 11 jaar geleden. Zaten we met z'n vieren daar. Ja. En dan is het toch, oude pap, wie had zich toen een haar en dit en dan weet je wel. Alleen voor hun zien dat herinneringen die ze niet 1000% actief hebben, omdat dat al 10 jaar geleden is en toen ze nog klein waren. Maar voor mij zien dat herinneringen van, weet je, we hadden lekker bezig en dan kwamen ze dit en dan gingen ze samen. En hoe is het soms van, ja, ik heb geen zin. En wie let zien we dan een dag naar het strand. En dan ben ik al een beetje terugkerend. Strandbal gekocht, zo'n weet dat, volleybal. Lekker op het strand gevoetbald, door de zand gegroeid, weet je wel, dat. Daar kan je dan oprecht van genieten. En ik zie dat dan bij u, maar ook bij andere vrienden van ons, met die kleinkinderen, die aan de ene kant meer dat zorgelijke hebben van, ja, we moeten om 5:30 eten, 6 uur eten, moet nog naar bed, moet 's middags slapen. Dat heb je natuurlijk niet. Ja. En dan ga je weer een andere fase in. Nee, je bedoelt gewoon niet makkelijker. Dus dat is echt wel een zorg hebben. Misschien zo'n veel grotere zorg. Maar
Ik kan wel een keer zeggen, we gaan Dat goed is even heel op... weer serieuzer. Ja, precies. Maar Ja. bijvoorbeeld, dat weet je ook, en die weet ze natuurlijk ook. Dat is alleen nog langer geleden. Hmm. Je kan niet met zo'n kind, je kan niet even zeggen, kom we gewoon even lekker wandelen en dan even een terrasje pikken. Nee, klopt. Kind wel. Maar Maar dat dat is is zelf gedaan. Precies. Nou ja. Ja, Dus dat die is momenten minder. voor de rust te pakken en de balans te vinden is misschien net gaat makkelijker om dat te doen of zo. Ja. En ik dan nu ook wel van zorg tot ze bij oude kinderen hebben. Ja, en op school. En ze worden natuurlijk het ouder. En ze konden ook tegen dich verzetten. Dus dat ze ook Zeker. met merken. Ja, nee, dat is ook zeker wel zo. En dat is natuurlijk... Maar het dan blijven snap ik wel toch- wat die gaan denken van... Goh, dan zie je ze tot weer vandaag in de speeltuin zitten, bij wijze van spreken, met de kinderen. Die zien gans in hun eigen wereld daar het spelen. Ja. En dat is natuurlijk... Dat op een dag is dat net zo met de kinderen. Mm. Ja. Dat is een keer voorbij. Ja, en daarom vind ik dan zo leuk als we let's wel van Renesse en dan op het strand. En ik ben normaal altijd van, niet met een gooi kleier of niet dit. En nu dacht ik, hoe maak ik druk en gek. Gewoon lekker door het zand, over het zand, in het zand. Gewoon fantastisch. Was wel gewoon genieten en die herinneringen, dat is ook wel echt wat, ja, ook op die lief die het gewoon blijft. Maar wat ze toen al deed. En daar bleef ik wel echt gewoon van genieten, ondanks wat ze zegt. En dat hebben ze natuurlijk al wel, ja, de zorg in de zin van dat ze die een beetje om hun bekommers van oké, wat doen ze? Ja, nu met Mees bijvoorbeeld, zien we afgelopen weken, Mees wil ook weer, gaat gewoon werken, want ja, Deden verdient geld. Ik wil dat ook. Mm. Ja, we zijn van met hem ergens op gesprek geweest. Nou, dat begint er 18 mei in de keuken met afwassen. Is het al begonnen dus? Is het gegangen? Ja, dat weet ik. nee, maar je snapt wat ze bedoelt. Snap Kijk, wel, onze ja. zorg zien vooral. Hebben we, ja, nu wordt dat natuurlijk bij ons al steeds minder, hebben we de luiers bij ons. Hebben we een slabbertje bij ons. Na de douches. Heet als een sluipje Wie gehad. hebben ze een zin vandaag? Ja, precies. Maar dat hebben ze op de televisie ook hier. Ja, oké. En misschien is dat... Want als ze bij ons een sluipje gehad hebben, is het meestal wel weer groot. Maar dat kan een week door, hè. Ja, oké. en weet je wat is? Kijk, vroeger lag ze de kinderen in bed en dan denk je, en dan kraakte de laminade en dan denk je, kut, dan wordt er weer wakker. Maar nu gewoon veel ik zo naar bed en zeg ik van, jongens, zet je wel dadelijk tv uit of de pc uit of ja, we gaan zo slapen. En dan smorgens, jongens, staat gewoon op, oh, ik ben zo moe. Maar dat is ook de liefde. Dat is binnen zelf ook geweest. En Ja, je weet, maar dat is het. Hè? En wat ik zo... en als je het dan over het leven hebt... Wat ik wel lastig soms vind, is gewoon... Ik kan niet meer aan mijn man vragen. Wow, ik ook zo vroeger. Weet je wel? En dan de ene kant denk je... Ja, ik wou ook zo vroeger. En de andere kant denk ik... Ja, wou ook zo vroeger. Weet je wel? Ja, ja. Kan ze niet meer gaan zo appelleren of dat zo echt was. Dus dat vind ik soms wel... Dat ik dacht van... Ja, maar zo was ik toch niet? Dat ging toch altijd over met een touw. Ik kan me niet gaan Nee, maar op een voorstellen. gegeven moment is het de laatste keer dat ze met een ouders op vakantie is geweest. Ja. Op een gegeven moment is het de laatste keer dat ze iemand zijn luier op zijn gedaan. En op dat Oh, moment... dat kan dat ze- later weer terugkomen. Nee, tuurlijk, ja. Maar op dat moment hecht ze dan natuurlijk Nee, niks dat van klopt. waarde aan. Ik heb het ook altijd, tattoos, de schuifpui of zo, goed de glazen deur van de hoeskamer. Dan heb ik ben ik er een keer mee bezig geweest om al die vetvlekken en hennekes ervan af te krijgen. Echt, dan staat het toch op de boene. En dan een keer later loop ik de deur en denk ik, god, wat ik op mijn jaar gek. Weer, hè. Maar er is een keer in de laatste dag, tot ze dat maar zo in de doos zetten en dan denk ik ze, hey, Dat is toch er zit zuur. een hennek. En Weet je dat het zijn zeker? de momenten, boest. We hebben ook een goede glazen deur en er zit echt goed hand van. En Maar een toch neus altijd te zo. nemen. Nee. Ik had er tegen de anders gelopen. Ja, Oh, 2 handen, ja. Heerlijk. dat is weer gedaan anders. Hè. Heerlijk, heerlijk. Nee, maar dat is wel... maar ik vind al die leeftijden zijn echt top. Het is al wat ik zeg, om eens heen, zussen dat. Vind ik top. Wat is uw toekomstperspectief? In het kort. Toekomstperspectief is gewoon een goede pap zien van mijn kinderen. Maar dat is nu al wel. Ja, maar ook in de toekomst wil ze toch gewoon blijven. Ja, blijven. Ja, zeker. En, maar, en vooral zorgen dat een kinder een goede band met die blijven houden. dat is het allerbelangrijkste ding. Precies, want ik merk het zelf ook. En ik ken het zelf ook. En dat zie je ook in mijn geen. Het is niet vanzelfsprekend tot ze met hun ouders een goede band hebt. Ja. En ik hoop echt oprecht dat ik met mijn kinderen later, als ik 80 ben, dat we weer samen aan een tafel zitten te eten, weet ik wat. En dat het altijd groot geweest is. En het zijn ze trui aan, hè? Dus, papa, zet Papa, erop. ja. Want ja, maar dat bleef ze, maar dat bleef Wat ze dat, altijd... wist je dat? Dat wist ik al. Oh, oké. Maar dat bleef ze altijd houden. Dat ze natuurlijk hoopt dat een kinder zich altijd bijblijven. En nu denken van, ze heeft een middelvinger. En, Maar weet je wat ook echt wel is? Hè? Als ik dat dan... we hebben natuurlijk in de mix...
je hebt dan ook wel soms speed, weet je wel, als ze dan gaat gewezen is, en dan zeg je, dan hebben ze onderling, wat ze 6 op later heeft, krijgt ze ook gaat wrijving. En dan zeg je toch in de auto, nee, wat heb je nou eigenlijk gezegd? Of zo, en dan zeg je toch even een briefje van, weet je, ik bedoel het goed, of we hebben het gewoon met die geur. Of, dat is soms wel heel lastig met bepaalde dingen, want dan denk ze, ik wil je geen pijn doen en ik wil je niet, maar ik bedoel het gewoon goed. Weet je wel. Dat is maar vaak... ook dat is dadelijk in de keer, de laatste keer dat ze gaat tegen iemand op kunnen zeggen. Ja. En dat is natuurlijk... Niet dat ik daar wel een grootse moeite met heb. Ja, dat snap ik, ja. Want toen wil ze altijd gewoon... Ja, dat blijft een kind. En die heeft natuurlijk misschien is dat padel bewandeld. En die weet al die valkuilen. En dat wil ze iemand voor behoeden. Maar dat kind niet. Want die moeten zelf ook in die valkuilen trappen. Maar die kind natuurlijk niet zonder het te zeggen op hun bek laten gaan. Nee. Dat Ja, zit ze in moeten een iemand. keer op hun bek. Tuurlijk. Dat moet, want vallen en opstaan. Hè? Anders bestaat het leven niet. En als bijvoorbeeld vanmiddag zien we in de speeltuin en dan is Max op zijn ding, op zijn vast omhoog trekken en dan kunnen ze zijn koprollen maken. Die zegt tegen haar, zeg, let nu op, de veldstadelijk. En de meisje neven, die was denk ik 4 jaar ouder. Ja, die vloog eromheen alsof ze turnster was. Ja, Max wordt dat ook, ja. 2 keer wat gebeurt. Ja, dat gaat op een gezicht. Ja, juist. Ja, een keer pijn. Ja, zeg, je hebt die gewaarschuwd. Zeg maar, daar leren ze van, hè. Ja. Maar goed, jongens, geld maakt gelukkig. Ik vind dat een gooie. Ik denk dat geld echt wel gelukkig maakt. Maar Gelukkiger. gelukkig, Ja, het maakt het gelukkiger. makkelijker. De kind Ja, maar heel veel leuke dingen doen. dus het is altijd fijn als je het een bankpasje gebruikt en dan legt ze het uit neer dat het functioneert. Ja. Met alles wat ze wil. Ja. Maar ook gisteren daar gelukkig gaan we weer, dat denk ik niet. Ja, want ik had het net even met Robben. We waren ergens op een broerlof, ergens bij Amsterdam. En dan had ze het Twiske. Een prachtig natuurpark met een soort Fun Valley-achtig beach-dingetje erbij. Een bord tot ze dan maar eens dag kamperen. En dan hadden ze, daar was de avondlocatie. En Ik denk dat ik het al gedraaid heb. prachtig. Ja. Superleuk, dat park. Echt een natuurpark. Aan het en daarop- water, hè? Ja, aan het water. Ja. Fantastisch. De ganse dag geweest. En dat kost gewoon gratis met de fiets op. Maar dan moesten ze wel voor de auto betalen. Dus er waren slagbum. En je dacht, nou, dat gaat natuurlijk gigantisch geld kosten. Want voor hadden 's middags opgewezen. Ja, 's nachts reed je van dat pas af. Ja, €6. Nou ja, stel je voor dat je met de fiets naartoe op zo'n prachtig park. Betaal je geen €1. Toen zeiden van nog, dan hebben ze helemaal niks nodig. Dan gaan ze met een kind, een een keulbox. vrouw en of een kind, dan gaan ze naartoe. Keulboxen, dan gaan ze gewoon gaat holen. En dat vinden ze misschien nog wel leuker dan Plopsaland. Dus Ja, maar gewoon die allemaal basic. We zijn in het verleden wel eens bij farmcamps geweest. Dat is ook gewoon bij de boer. Ja. In zijn tent, gewoon helemaal niks. Ja, dat is wifi was slaag en zo gaat. Ja, we zijn daar hebben we nu nog natuurlijk steeds. helemaal Ja. niks, hè. De kinderen vonden het prachtig, maar Ja, die vonden maar- het natuurlijk kut, hè? Geloof Normaal me. was een schermtijd, ging maar 4 uur per dag vliegen. Geloof me, we hebben het dan nu nog over. En weet je wat daar het allergrappigste verhaal gewoon van is, dat we toch even gedeeld hebben? Heb je hoe is die er alle twee? Ja, behalve... Nee. Ja, oké, ja, qua hond, maar wij aan niks anders, hè. De familie maakt binnenkort bij de komen logeren. Oké. Maar Ja, de hond, hè. daar Dat kreeg is al ze... geweest, hè? Oh ja, Daar kreeg ze dus daar kost ze dus kiezen voor een knieën, zeg maar voor een week. Maar dat Met liep te ook eten. flapje. Net zo'n week mocht ze hem opeten. En de lepen ook kip en zo. Dus we worden op een ochtend wakker. Hadden we gewoon 3 eieren. Er lag gewoon een kip bij ons in bed. Die had al verse eieren gelag. Ja, prima lachen, leuk. En die en meest hadden een kniehoed gezeuk. Ja, en dan kreeg ze een kou voor de tent. Daar moest ze slieps. Flinke kou. Ja, een kou. Ja. Niet maar kou bellen. En de dag daarna ga ik 's morgens, ligt ze nu half nog in bed. Op een gegeven moment wordt er op het bed gegooid. En Delen zit. Met een knie daar niks mee. Die was keihard, kijk. Die was gewoon knoeren Je haal. had even bed goed aan. Delen. Die kan met- Die had die had die knieën Die had die knieën wel gewoon... Ja, weet ik veel. Dat is Ja, want dat wel was een even leuk, knuffelknieën, weet je wel. Die was gewoon knoerhaal. En die gooide die op het bed zo van... papa, mam, het is veel woorden zo half wakker. Kijk, lag er, ja, een stevige knieën op het bed. Die zegt zwaar even. Dat is zijn broek weer aan. Ja, precies. En wat Dan de was. kogel gelopen en daar zat ik. Ja. Minister pakte hem bij een oor. Nee, maar dat is echt... Kijk, en dat zien wel die verhalen. Wat wel Tuurlijk. echt leuk blijven nu. Wat de kinderen niet meer gaan weten. Maar wat voor ons als ouders wel gewoon blijvend geniaal is. En dan moesten we dat beetje gewoon begraven. Die boer zag gewoon, oh, dat komt elke week voor. Weet je wel, goeie dat ding in de container. Zoek ik maar een nieuwe hoed voor de Ja, rest ja. van de week. Nee, de kinderen van ons.
hup, schuppen, dat biesje begraven, cruise gemaakt en zo. Ja, dat zijn wel mooie... Ja, dat blijf ik gewoon top vinden. Gewoon zo dat natuur... Ja, oké. Dat is ook leuk. Ja. Ja, jongens, het geveulige teken zit er al op. En voor alle dingen al... Die gast Hebben we alle vraag twee dingen al eigenlijk- gedaan? die vraag eigenlijk al zelf gesteld. Hè? Van wat hoop je ooit te bereiken? Ah, oké. Het is perspectief. Maar geld maakt 5G. makkelijk, maar absoluut niet gelukkig. Maar dat is wel fijn. En dan moet er niet te... Wat is genoeg, zeg maar? Snap je? Als die Maar met- dat je echt sparen, Ja. ja. voor wie niet? Ja. Voor later. Nou, Nee, maar we laten sparen. Het is- Dat doen we wel. Maar dat is ook gewoon... wie zo, als ik het niet dan... Nee, Wie moet alles op? Nee, ik zeg niet dat alles op moet. Ja. Maar ik kan sparen. Ik spaar voor later. Nee, oké, maar dat is Snap een je? verschil Dat is als een ze beetje- zegt, ik spaar van mijn pensioen. Mhm. Of ik spaar van mijn huis bijvoorbeeld sneller af te betalen. Gaat ieder te stoppen of niet meer zoveel hoeven te Ja, werken. maar dat is natuurlijk ook of- sparen. Ik kan zo zien, als je een koophoes hebt, dat kun je ook nalaten aan een kind. Dat is ook een spaarpot, hè. Ja. Dus ja. En het is wel handig als de wasmachine kapot gaat. Dat ze dan naar je... Dat ben ik met je eens. Maar ik heb sparen in de zin van, ik voer nu weinig goed. Of ik ga nu niks ondernemen, ik ga Nee, niks ja. doen. Ik moet een beetje opletten, want ik wil sparen. En over 10 jaar best wel niet meer. Ja. Of over 5 jaar, over Ja, 3 we doen jaar. maar goed wat we willen. Ja. En omdat Kim gewoon heel veel aan de hel werkt en ik werk veel aan de hel. Probeer voor de balans te zoeken. Als we dan vrij zijn, leuke dingen te kunnen doen. Ja. En wat overblijft. Dat spaarsen. Dat spaarsen. En Ja, dan zie je dat nog is man dat er exact niks hetzelfde overbleef. Toch voor ons allemaal dingen kopen en weet ik veel wat allemaal. En dan is dat deze man even niet. Nee, precies. Ja. Maar dus de des niet snel, dingen niet, Niet voor omdat mijn ze wil pensioen. sparen. Nee, niet voor mijn pensioen en zo. Niet te wiet vooruit kijken. Nee. Nee, dan gewoon niet. Jongens, dat is 16,5 minuut. Maar ja, just iets meer Inhoudelijk, gekeken. hè? Dus de luisteraars, we kunnen nog inhoudelijk gaan praten. Hè? We zijn nou niet zo'n hele domme jongens, hè? Nou, dat heeft waarschijnlijk geen gelachen, de ganse uitzending. Nee. En Iedereen auto liggen in de of fiets fotohouding gaat een Steven Knien te vullen. En, nee, ja. Of met een nate oer. na te Goed. Nou. Jongens, dat was alweer een Maastrichtse teken. Hoi. Hoi. Saluti.